Praat je een soort Fries of net? Dat vregen wij jou in Damwart, hier achter mij, en in Boetenpost. Wij praten verschrikkelijk Fries, we zijn ook aan het Fries praten. En ik ken al zeker heel goed Gasterland, want dan komt het Gasterland bij. Praat je ook Fries? Nooit. En waarom net, dat ik vreeg mij? Ja, ik ben Pools en mijn vriend is Nederlands. Dus we praten of Nederlands of Pools. Dus daarom niet. Maar ik kan het wel. Maar waar zit dan die grens dat je het net doet? Omdat ik me toch lekkerder voel met Nederlands. Praat je ook nog een soort Fries? Altijd, elke dag. Dus, ja, altijd. Ja, en waar naast dus? Nou, ik met vrienden ben die Fries praten. Eigenlijk ook vrienden die Nederlands binnen praten ook Nederlands. Op school ook, op het werk af en toe. Soms ik Fries. Het hangt te krek vanuit de collega's Fries of Nederlands ben. En wat vind wat voor soort Fries praat het meest? Ja, ik neem dat eigenlijk maar mijn eigen Fries. Ik kom dan uit Dokkum en dat is dan een beetje van de klaar. Ik kan het als is maar, ja, zoals ik het dus leerd heb, is maar. Ja, dat is mijn taal. Ja. En broek je dat, en wat voor soort Fries is dat dan, wat je spreken? Ik kom van de Klaai. Ja, kun je wel jaren, hè? Nou ja, dat jij is maar, ja zeker. Ja. En wat vind je dan het mooie aan de Friese taal? Ja, dat is helemaal, dat is je hart. Ja, zo is dat. Dat kun je het beste verwoorden. Jo bent dus echt wel een pro-Fries? Zeker. Maar net geef je nooit Maar wat is jouw dialect? Watsk? Ja, ja, maar die man ik. Oh nee, Gaasland, hè? Ja, ja, hier is import, hè? en praten Jo praat je hem echt wel een soort Nederlands of eigenlijk meer Fries? Nee, Nederlands ook wel natuurlijk, ja. Dat mag wel broeken, hè? Sowieso, hè? En praat je meer Fries of meer Nederlands? Nee, ik praat vol meer Fries. Ik heb er een hekel aan om Nederlands praten te moeten. Ik ken het wel redelijk goed. Ik heb het wel geleerd. Maar ik druk me in het Fries volle beter uit. Praat je ook een soort Fries of net? Nee, eigenlijk niet. Nee? Nee. En waarom net? Niet geleerd thuis. En zoest het wel leren wel, want verstond het wel? Ja. Ja, veel mensen op school praten het wel, dus ik leer het wel. Al een klein beetje, maar niet heel erg. Maar als het meesten Fries verstonden vanzelf, dan praat ik Fries en dan praat ik Nederlands vanzelf. En wat praat je meer, Fries of Nederlands? Nou, dat krijg wij binnen. Als ik hier ben, dan praat ik Fries. Als ik maar iets van in, maar ik geef vanmorgen afspraak met mijn man. En ik denk al, dit kon wel een Fries werden. Ik zei, verstoor je wel Fries? Ja, wel zetten. Dan ben ik direct door in Fries. Ja, maar ik ben net stamfries. Van die hele moeilijke Friese woorden, dat ben ik net. Maar wat voor dialect praat je dan? Nou ja, gewoon, ik ben in dat woord opgegroeid, dat woord is. Ja, maar dan ben ik meestal, zo bijvoorbeeld van de Friese plaknaam, daar ben ik net een verstander van. Ja, het was vroeger Zwaag Westeinde en nu is de Westereen. En dan Wals kan ik moeilijk door de lippen krijgen, maar ja, het is doors.